Harry, hartstikke bedankt voor de uitdaging die je naar mij hebt geschikt. Tuurlijk pak ik de uitdaging van Denise Eumer Challenge, pak ik Geren aan. En ik ga zo meteen ook daarmee aan de slag. Maar voordat ik dat dan, wil ik Geren een aantal lui toch even de uitdaging doorgeven. Denise Eumer uitdaging. 3 kandidaten heb ik ervoor. Op de eerste plaats Huub Soer van het SNV, de voorzitter. Op de tweede plaats de Eidprinsen, want die hebben een relatie met ons. En daarvoor had ik gedacht aan Han van den Akker. En als derde zou ik Geren naar de Zuideninval toe gaan. Een fenomeen dat mij aan het hart ligt. En daarvoor zou ik Geren willen vragen of Guido Jansen, werkzaam in de Karkol, Geren ook dit zou willen gaan doen. Natuurlijk zal er de sponsoring zo meteen realiseren. Dat gaat gebeuren. Maar nu ga ik hier aan de slag met de ijsummer. Voordat dadelijk de ijsklutsjes allemaal weg zien. Dat gaat er. 1, 2. Oh!